Is het net gevaarlijk wat je doet? Nou, iedereen gek zijn gebrek, hè. Ze komen al hier achter jou, hoor. Ja, maar dan doen ze niks. Dan blijven ze om me heen cirkelen. Dus. Maar ik ben meestal wel op tijd weg. Mijn taak is om het spoor uit te zetten voor de honden. En de honden volgen de ruiters. En ja, ik moet zigzaggen. En door water en slootjes en walletjes. Zodat de honden niet te snel er vandoor gaan. Dus waar ik loop, lopen de honden ook. En ik zorg dat de honden bij de ruiters blijven. En wat heb je nou bij jou? Dit is de slip. Je moet dan de vos voorstellen. Dus urine en ontlasting van de vos zit hier aan. En dat spoor blijft wel 3 uur liggen. Dus jouw draven roem mooi vossenurine. Juist. Nee, is niet lekker. Ik denk dat je hierin moet. Nou, wel een goede kant op, hè? Dit is de eerste slipjacht van de jachtvereniging Soestdijk die we in Boyle houden. En wat is een slipjacht? Ja, een slipjacht is eigenlijk helemaal geen jacht. Wij jagen met de honden achter een reukspoor aan. Er wordt niet geschoten, er wordt niks doodgemaakt. Er wordt heel veel plezier gemaakt. Sloten gesprongen, hoornblazers geluisterd. En met de paarden gereden. Het is feest. En wat voor mensen doen hier nou wel mooi? Van alles. Er zitten mensen tussen die hun laatste euro aan de kant leggen om mee te kunnen doen. Er zitten captains of industry bij. Maar de meeste mensen zijn gewoon liefhebbers die een paard hebben of een paard huren. Het zijn paarden- en hondenliefhebbers. Ja, wat mensen hebben toch wel het beeld van dat het toch wat elite is. Ja, dat probleem hebben we inderdaad, maar dat is gewoon echt niet waar. Er zit echt van alles tussen. Je kunt natuurlijk wel begrijpen als je een passie hebt, en dat is voor ons jagen, ja, dan heb je er alles voor over. Geen elite, integendeel. Mensen die weten hoe lekker het is om buiten te zijn en een leuke sport te bedrijven. En nou is het tijd voor een borreltje? Wij krijgen hier een borreltje dus vanwege de gastvrijheid in Boyle, denk ik. Hè? Ho, blijf staan. Ja, dus dat is heel erg mooi. Een mooie landerij hier. Dit is de eerste jacht die we hier hebben. En daar zijn we heel blij mee. Want het valt niet mee om dus een nieuwe jacht te krijgen. Dus dat is gelukt. Hoeveel kilometer draven je nou? Deze run is voor de ruiters 18. Ik loop iets meer, ik denk 25, 26. Zo, dus je met goede conditie hebt. Ja, maar ja, ik doe het regelmatig. Ik vind het leuk werk. Ja, het is toch wel een leuke hobby. Goeie. Goeie. Wat ben je aan dan? Ik ben een boodschapper in. Je rennen best wel snel. Ja, maar dat ken ik wel. Je moet er een beetje snel bij zijn. Hoezo? Nou, hij meet het wel, joh. Oké, wat dan? Hij wil eens jet van belastingzittingen. Belastingzittingen? Ja. Dat Nee. vakbonden van belastingzittingen organiseren. Met mensen komen kennen. Om hun belastingaangifte te laten invullen. Juist. Nou, daar is ik, je wordt weer mee bezig. Aha. Staat waande.
Dus heb je een probleem met de belasting? Nee, hè? Nee. Nee, ik help dus de mensen. Oh, joh, helpen de mensen. Ik help de mensen. Joh, weet er heel veel van. Nou, nee, dat niet. Dat niet. Maar hoe kun je ze dan helpen? Ja, daar heb ik oren voor. Wie vullen dat in? Maar wat doe je dan? Ik verstuur ze naar de belasting. Dus via internet versturen ze naar de belastingdienst. Ja, Dus dat is jouw werk? dat is mijn taak. Joh, In het geheel. verstuurt de belasting en geeft hem naar de belasting. Zou dat. En heb je daar altijd al van droomd? Nou, het is een leuke tijdvulling. En het is vrijwilligerswerk, no? Oh, zo. Dus. Nou, heren, ik moet hier maar bij litten. Ja, al een heel eind achteruit rond. Dus ik dacht van stap nou maar. Ja? Oké.